ook en heeft gezegd ik wil dat Schwarz maken in het jubileumjaar. En dat doe ik niet voor ikzelf, niet voor de Vlaamse, maar dat doe ik voor de gemeenschap. En dat zit in het hart van onze stadsprins, maatschappelijk betrokken, creatief, dus het gaat helemaal goed komen met de vastelavond. En hij heeft een schilderie gemaakt en het opbrengstbod dat is er al geweest. Dat is 222 €. We gaan nog niks verklappen. Maar tegen heel lang is aangegeven wat het nog precies de achtergrond en de inhoud. Dus ik ga een microfoon geven van jij hebt dus uw aandacht. Hij legt het schilderie even toe de twee adjudanten bewaken dan of dat het Fort Knox is. Ik volg u alle twee Kevin en Nick om sterk op zien te doen. En dan weet ik gewoon vlam te houden. Ik geef heel graag het woord aan de stadsprins tegen eerst op kort toe te richten. Tegen aan dit woord. U oppassen al zei het vlam inderdaad en dat is de osmotor van dit jaar. Natuurlijk ziet je natuurlijk in de tijd het gemeente dus hoe we trots op mogen zijn en natuurlijk Oslo worden avond van de raadstijd, want ze hebben een vlam. Ook ziet je natuurlijk een viertal mensen, dus we gaan dit niet of alleen gaan vieren, maar dat doen we samen en dat doen we met z'n allen. En natuurlijk ook een klein beetje de kleuren van geleideren, rood, wit en geel. En natuurlijk de carnavalskleuren ook rood, geel en groen en een fijne vastelavond. Dankjewel. De bier is geuiteld. We moeten nog aangeven wanneer we dat sleten, want we willen natuurlijk zoveel mogelijk ophouden. Het geeft allemaal aan een lichtketjebestichting, het bloempje. Die doen voor kinderen en gezinnen tot een verjaardagsfeestje of een andere activiteit. En dat geeft 100%, 111% van de opbrengst van dit schilderie naartoe. Het opbrengpot is 222 €. Je kunt meer via info@vlaanders.nl. Maar je kunt ook de Vlaanders aanspreken en dan moet je gewoon een appje sturen, want we willen het wel, het pot gewoon voor wit hebben. Goed, het wordt vervolgd. Tijd, dankjewel. En 277 €, zeg je dan. 277 €, dat is het startbod. Dus ik zou zeggen, nee, dat kan ik niet zeggen, we gaan niet stappen, dat was te lang. Ik kan ze niet zeggen natuurlijk. 277 €, kort voor zeker dat jij binnenkomen en nogmaals, 100% voor de opbrengst. Kijk nou, Stichting een bloempje. Dan geef ik schilderie heel voorzichtig aan de kant. En dan geven we de buitenmars en de afmars voor onze stadsprins en de adjudanten.